De Bibeltekst voor deze lektion is 2 Kjennichs, Kapital 23, vers 29, Derch, Kapitel 24, vers 30. Wir haben nu al für eine ziemlich lange Zeit am Alten Testament gestudiert und haben durch die 2 Bücher Kjennichs gesehen, was mit das Volk Israel, mit Gott sein unerwähltes Volk, passiert, wie sie angehorsam wären. Jeremia hat geprophezeit, dass das alle wird gerade so rankommen aus der Zeit, aber sie spatten am und starten am zu sehen. Von der wird der Prediger zum Einkommen mit 2 Kjennichs, und wir wollen sagen, dass Jerusalem wird vernichtet und die Juden wurden nach Babylon in die Gefangenschaft genommen. In 1. Korinther Kapitel 10, Vers 11 sagt Paulus, all das passiert an jana ans zum Vorbild und es für uns geschrieben worden, da wir in der letzten Zeit leben, um uns zu warnen. Ich lade die weiter an, nur das Programm zu horchen, zu sein, was passiert, wenn wir nicht Acht geben auf Gott sein Wort und nehmen Gott seine Warnung nicht an. Jesus sagt in Offenbarung 3, Vers 20, Kijkt, ich stehe für deren Klapp an, wann wer meine Stimme hört und der opmerkt, bei dem wo ich neingehen und mit ihm top eten und hij mit mir. Herr, ich danke dir für die Bibel und bete, dass du dort machst wirklich sehen. Amen. Hier ist Prediger Elmer Remmer met het Programm durch die Bibel. We zijn nu bij dat laatste programma en 2 Kjennichs. We hebben gereed van dem goede Kjennich Josia, maar nu komen we bij wat treuriger en zijn regeren. Er was een grote erwekking geweest in Juda, en dag bald wordt Juda ook in gevangenschap genomen worden. Maar God had bewezen dat er kon erwekking zijn, wanneer die tijden ook zeer donker waren. Maar dat kwam eng tot de erwekking. 2 Kjennichs 23, 29 vers. En die dag ging de Egypte Kjennich, Farao Necho en Nap, tegen de Assyrian Kjennich, bij den Eufrat Rifa. En de Kjennich Josia ging jegen aan. En hij moest aan, dat heet Josia, dood bij Megiddo, als hij aan gezien had. Josia had zo thuis blijven. Hij had hier niet wat met zo te doen ha. Maar hij ging toch. Waarom? Ik weet niet. Maar daar wordt aan dood gemaakt. Josia was een bijzondere goddesman. En dag in zijn laatste tijd was hij aanwezig. Hij waant nu een kreeg dat niets met hem te doen had. Daar is de vers. En zijn dienen droegen hem in een krijgswagen en brachten hem naar Jeruzalem en begroefden hem in zijn eigen graf. En dat volk neemt Jehoahas, dem Josia zijn zoon, en deden hem inzalven en zijn vader zijn steden. Mij is hier wat interessant, en ik weet niet waarom de Heer dit zo beschreven heeft, maar best ingeworden dat het nu zegt, dat het volk dem Josia zijn zoon neemt en deden hem inzalven. Heeft de Heer God zich losgemaakt van den een Kjennich te geven, naar zijn willen nou? Of is dat nu zo dat het volk zo denkt, dat zij je zo goed kennen en Kjennich zelfs willen? Ik weet niet. Maar bewonderen doe ik door even. 31 bij 33 vers. Jehoahas werd 23 jaar oud als hij aanvangt te regeren. En hij regeerde in Jeruzalem voor 3 maanden. En zijn moeder en naam weer Kapital, dem Jeremia van Libna zijn dochter. En hij deed wat bees weer en dem Herr God zijn ogen, zoals al zijn voorvaders gedaan hadden. En Farao Necho bank am vast bij Ribla en dat ham het land, zodat hij niet kon in Jeruzalem regeren, en hij leed een tax op dat land van 100 talenten zilver en 1 talent goud. En hem is zo, dat dus Jehoahas wordt in zijn vader zijn gerechte weg wandelen, maar hij deed niet. Hij was een wijzer Kjennich. Eindelijk had hij maar weinig gelegenheid op zijn troon te zetten, bloos 3 maanden. En dem Farao geval dat niet zoals hij daar in Jeruzalem regeren deed, en neem hem van zijn troon eraf, en neem hem naar Egypte, waar hij stierf. 34 vers. En Farao Necho mocht Eliakim, dem Kjennich Josia zijn zoon, Kjennich en er steeds zijn vader Josia, en geef hem den naam Jehoiakim, en neem Jehoahas weg naar Egypte en hij stierf daar.
37e vers. En hij, dat heet nu dus Jehoiakim, deed wat beest weer en dem Herre God zijn ogen. Nou allem nog dat zijn vervoerders gedaan had. De Jehoiakim weer nog een van dem Josia zijn zins, en hij regeerde voor 11 jaar. Hij weer ook een slachter bij Kjennichs. Dat schijnt het van slachter naar slachter. Jehoahaz weer slacht, maar de Jehoiakim weer slachter. Tot die tijd kwam dat Babylonische rikveer en wordt zeer sterk. Dat weer am oosten bij dem Eufrat River. Babylon neemt nu even hand over Assyrië. Egypte is ook nog een grote Kjennichsrijk. Maar Babylon wordt ook even hand nemen over Egypte. En wordt dan eindelijk dat eerste grote wereldrijk zijn. Zoals we zijn worden en dat Daniel boek. En er zal hier nu vielleicht dat Jeremia boek lezen, wils Jeremia weer de profeet die in die tijd profetieën deed. Hij weer die Israël proeft terug te brengen naar dem Herr God. En den warnen deed, dat wanneer ze niet terugkomen worden naar dem Herr God, dan wordt aan waargenomen worden naar Babylon. Dat Israël volk kan dat meest niet leven dat zo'n passeren kan. Wils dan weer de Nebuchadnezzar nog niet zo'n bijzondere vriend. De valse profeten proefden dat volk aan te bellen, dat God niet kan ohne aan voor dich komen. Jeruzalem weer je doch God zijn grootstad, zijn heilige tempel weer je door. Maar ze worden uitvingen dat hij ohne aan kan voor dich komen. Endlich fehlt dan niet in tempel, die wordt bald vernicht worden. Nu zijn we bij dat 24e kapitel. En dat beschrijft nu dan wat met Juda passiert. Eerste vers en tweede Kjennichs 24. En daardoor kwam Nebuchadnezzar de Babylon Kjennichs, en Jehoiakim weer zijn dijnen, voor 3 jaar, en dan stelde hij zich aan jen aan. De Egypte Kjennichs had dem Jehoiakim op een troon gesteld, maar dan verloor hij alles wat hij daar in de omgeving had, tot dem Nebuchadnezzar, ook Juda en de Jehoiakim. Tweede en derde vers. En de Heer schickt de Chaldeer jegen aan, en Syrianen, en de Moabieten, en de Ammonieten, om Juda te vernichten, naar dem Heer God zijn woord dat hij der zijn dijnen, de profeten gereed had. Zekerlijk kwam al dit op, en der dem Heer God zijn aancommanderen, den weg te nemen, wegen dem Manasse zijn zin, naar alles dat hij deed. Zoals we gezien hebben, de Manasse wie een bezig man, want dem Heer God zijn heerlijkheid niet, tot dem zijn tijd dem tempel verleed. Dan passeert dan niets nog her dat ooit weer als wat de Manasse gedaan had, dat de heerlijkheid wordt haar weggenomen, maar de heerlijkheid weer weggenomen. En wils dat volk niet dem Manasse zijn zin verleiden, neem de Heer aan weg en gevangenschap. Vierde vers. En ook voor dat aanschuldigd bloed dat hij vergoot, dan hij had Jeruzalem geveld met aanschuldigd bloed, dat de Heer God niet verzeid. Dat is zo dat de Heer alle zin vergeven wordt, maar de zin moet nu aankomen en bussen doen. Daar zijn gewisse zin die niet kunnen vergeven worden, want Jezus ook voor alle zin gestorven is, kunnen die niet vergeven worden, wils mensen niet naar Jezus komen, dat vergevenis te krijgen, zeg maar. Jezus is de enige die zin vergeven kan, en wils hij voor die en mij gestorven is, kan hij en deed ook al onze zin vergeven, wanneer we nou aankomen. Hij is de weg, de waarheid en dat leven. 5e tot 7e vers. Nu al dat andere dat Jehoiakim deed, alles dat hij voor zich bracht, zijn hij niet beschreven in de boeken van de kronieken van de Juda Kjennichs? En Jehoiakim starf en wordt begroofd bij zijn vaders. En Jehoiachin regeerde aan zijn stad. En de Egypte kwam niet waren van zijn land, dan de Babylon Kjennichs had alles genomen dat de Egypte Kjennichs had, van den Egypte River tot den Eufrat River. Der is krijgt dat land dat de Heer God te Abraham en zijn nakomen versproken had. Also, waarom had de Babylon Kjennichs dat nu en er staat Israël, 8e en 9e vers,
Jehoiachin weer 18 jaar oud als hij aanvangt te regeren. En hij regeert in Jeruzalem 3 maanden. En zijn moeder ernomen weer Nehushta, dem Elnathan zijn dochter van Jeruzalem. En hij deed wat bees weer en dem hergat zijn ogen, nu allem no dat zijn vader gedaan had. En dat is de oorzaak. Zij blijven en er zind en jegen stond jegen God. Behold dat de hergat aan dat land gegeven had, op een beding, en dat weer gehoorzaam. Deden zij dat land nog ene? O ja, God had aan dat land gegeven, ohne beding, aber, door bijna te wonen, weer op de gehoorzaam beding. 11e en 12e vers. En de Babylon Kjennichs Nebuchadnezzar kwam jegen de stad, en zijn dienaren belagerde de stad. En Jehoiachin, de Juda Kjennichs en zijn moeder, en zijn dienaren, en zijn Kjennichs ziens, en zijn officieren, gingen uit naar de Babylon Kjennichs. De Juda Kjennichs en al zijn regeringsmannen en familie zijn nu gevangen genomen. Dit is dan de eerste groep die naar Babylon genomen worden. Dit passiert ongeveer 605 jaar voor Jezus zijn geboorte. 13e vers. En hij neemt vandoor al dat schatz uit dem hergat zijn huis, en al dat schatz uit dem Kjennichs zijn huis, en snijdt al die goldene gefezen in 2, die Salomo de Israël Kjennich gemaakt had, en dem hergat zijn tempel, zoals de hergat gezegd had. Dat zegt dan wieder dat de Babylon Kjennich 10.000 mensen wegneemt. De enige die hij doorleidt, waren de armste mensen in de stad. De anderen worden alle naar Babylon genomen. Dat is zeer, zeer treurig. 17e tot 19e vers. En de Babylon Kjennich mocht Matania, zijn vader zijn broeder, Kjennich en zijn stad, en ändert zijn naam naar Zedekia. Zedekia weer 21 jaar oud als hij aanvangt te regeren, en hij regeert 11 jaar in Jeruzalem, en zijn moeder ernomen weer Kapital, dem Jeremia van Libna zijn dochter. En hij deed wat bees weer en dem hergat zijn ogen, nu allem no dat de Jehoiakim gedaan had. Dus Zedekia weer dan dem Jehoiachin zijn onkel, en hij weer niet wat beter. En hem is zo, de gevangenschap wordt waanzinnig was dat aan wordt geändert hebben. Aber nee. Trouble wordt einem entweder nom herdrieven, oder wieder wegdrieven. En blijft niemals krijgt zoals een weer, want er is grote trouble geweest in einem zijn leven. Hoe han God wie veel dovelet wonen, dan gebelet am für jeder dag. Do wo God mi brugt dovelet wonen, drog mi tricen go am henjaron. Do wo God mi brugt dovelet wonen, drog mi tricen go am henjaron. Van de volje emma dunkla våre, dan du et min vatten hab nicht schiss. Van de mensche hola mi verlote, weit et je no, min Gott verlat mi nicht. Van de fink mit rechten et Gott schmor, dan je heim mi sine stodje hot. Doch et weitai wot sinchen verwore, en ene schwanste neut nicht von mi jet. Doch et weitai wot sinchen verwore, en ene schwanste neut nicht von mi jet. Hört wat Gott van hier de zin je holen,
het midden uit ons zine brast. Over water, der sich openmaken, met Jezus leeft dan een paradies. Over water, der sich openmaken, met Jezus leeft dan een paradies. 20e vers. Dan Derch dem Herr Gott zijn oje, passiert dat in Jeruzalem en Juda. Wat hij den had uit zijn jegen wordt uitgesmeten, en Zedekia zich jegen dem Babylon Kjennichs jegen aanstalt. En waarde, de valse profeten zeiden, oh, God is aan onze zijde, alles wat goed zijn. Aber God weer niet aan ihre zijde, wil zij niet aan God zijn zijde werden. Een part van de probleem de Juda had, weer dat zij zo dachten, zij kunnen doen wat zij willen, zij werden je God zijn volk, hij wordt aandacht beschützen. En dan deden zij wat immer zij willen. Aber God had aan verloten, wil zij aan verloten houden. Ik hier eenmaal Christen daarvan reden, dat zij zo denken dat God aan ihre zijde is. Aber weet, dat is niet wat wichtig is, of God aan onze zijde is, of niet. Wat wichtig is of we aan God zijn zijde zijn. En dat heeft te doen met gehoorzaam tot God zijn willen. En wanneer du weten wist wat God zijn willen is, dan zie ik dat nou in de schrift. Nee, du worst dan niet immer klare leiding trieën, maar wanneer du dat doen worst, en die dem Herr ganzen koor overgeven, dan geloof me dat vriend, hij heeft wij die en zijn willen en aan te leiden, zeg maar. En dat 25e kapitel is de laatste gevangenschap beschreven. Nebuchadnezzar kwam 3 maal in Jeruzalem. Eerst neemt hij al de regeringslied weg en de militaire lied en de beste arbeider. Hij deed de stad niet vernichten, maar dat 3e maal. De Nebuchadnezzar had dem Zedekia Kjennichs gemaakt, aber een paar jaar later stelde hij zich tegen aan. En nu waar we zijn dat Nebuchadnezzar dat laatste maal komt en brengt dat Juda Kjennichs gans te eng. 2 Kjennichs 25, de eerste 2 vers. En dit is dat laatste kapitel. En 2 Kjennichs. Nu passeert dat en dem Zedekia zijn 8e jaar van zijn regeren, en den 10e maand, de 10e dag, dat Nebuchadnezzar kwam, hij en al zijn schoor in Jeruzalem, en lagert zich in de stad, en zij boeden vastingen rondom, dat heet, de Chaldea, en de stad weer belagerd, wat dat 11e jaar van dem Kjennichs Zedekia. Dat de correcte tijd hier aangegeven is bewijs van hoe wichtig dit ganze is. Dat weer de aanvang van dat belageren en dan ook dat eng van Jeruzalem. En de 9e dag en de 4e maand weer de hongersnood zeer groot in de stad. En daar weer geen norm voor dat volk. Krijgt u slim dat weer is beschreven en dat klageleide boek dat Jeremia schreef. 4e tot 6e vers. En de stad wordt opgebroken en al de krijgsmannen redsten uit in de nacht, de leng den weg wie de poort tussen de 2 weng, dat dem Kjennichs zijn gorde is. De Chaldeeën waren rondom de stad en de Kjennichs ging de leng den gelijke weg. Dat heet de Juda Kjennichs. En de Chaldeeën armee joegen dem Kjennichs hingen rond en kwamen bij hem bij dat gelijke bij Jericho. En zijn armee weer verstrijd van hem. En zo nemen zij dem Kjennichs en brachten hem naar den Babylon Kjennichs bij Ribla, daar deden zij hem rechten. De staatsweng worden dergebroken en de Zedekia en zijn armee proeft uit te redden, aber den wordt vastgenomen. De profeet Jeremia had dat geprofeteerd dat Jeruzalem vallen wordt, aber hem wordt zo aangezien als een verrader, wis hij dat volk de waarheid verleed. En hark nu dit is schrikkelijk, de 7e vers. En zij maken dem Zedekia zijn zins dood, ver zijn ogen, en dan poeksten zij zijn ogen uit, en deden hem bingen met messingtjeden, en droegen hem weg
naar Babylon. De valse profeten hadden dem Zedekia hingem licht gevierd, aber hij had niet nog God zijn profeet gehoord. Nu is hij blind en een gevangene en tjede en Babylon. 9e vers. En hij verbrandt dem Herr God zijn huis met vuur, ook dem Kjennichs zijn huis, en al de bereemde Eremanen hieze verbrandt hij met vuur. Wegen de gegenstand, dat Jeruzalem bewezen had, deed Nebuchadnezzar de stad ganz en kort verbrennen. Dat we zo erg, dat als Nehemia jaren later naar de stad kwam en zag hoe erg dat weer dat meest zo dat er niets met jenk te doen. Aber hij deed dat falsch moed toespreken, en dat ergste, dat hij met handelen moest, weer de moedloosheid, dat maakt de mensen weer. De Nebuchadnezzar zijn armee had de stad grendlich vernicht. De valse profeten hadden egel gezegd, dat de Herr God dat niet erlauben wordt, dat de stad wordt vernicht worden. En ja, die waren valse profeten. Er zijn nu ook zo'n en veel landen, die zeiden dat de Herr God wat mensheid niet rechte. Er zijn sogar zo'n die zeiden dat Engeland en Amerika zijn de 10 verlorene geslachten van Israël. En dat God aan onze zijde is. Hij wordt ons beschützen. Aber vriend, God fehlt het niet aan ons. Hij deed zijn eigen volk wegschikken en de gevangenschap te nemen. Dat we een treurige dag verdienen. En dat zal voor ons ook. Nu, een lektion zijn. 10e bij 12e vers. En de Chaldee-armee, die met de kapitein van de wachter weer, broken de Jeruzalem weng dol rondom. Dat eeuwig het volk, dat hingen later weer aan de stad, en de vluchtelingen, die naar de Babylon Kjennichs gerand werden, en dat eeuwig het van dat volk, neem Nebuzaradan, de wachterkapitein, weg. Aber de wachterkapitein leed van de armste am land de wijngaardes en vormen te zijn. De leed den door en Juda, die geen nutze werden van aan. En ze willen ook jaren haar dat er wat tax en zo wieder zal van dat land komen. En dat meent dat er een moest zijn die dat land bezorgen worden. 13e en 14e vers. En de messingstenders die aan dem Herr God zijn huis waren, en de grote messingboskam dat aan dem Herr God zijn huis weer, broken de Chaldeeën en 2 en nemen dat messing naar Babylon. En de gropes en de schafelen en de massers en de lepels en al die messinggefeesten die gebruikt worden en dienst, nemen ze weg. Dem Nebuchadnezzar zijn armee had werkelijk rein huis gemaakt. Alles wat wertvoll weer, wordt uit dem tempel genomen eer zij die verbranden. Al dat hebben goud irgend dat veel wat weert weer, wordt naar Babylon genomen. Want we worden aan dat Daniel-boek studeren, dan worden we gelegenheid hadden de gefeesten te vingen, die nu van dit tempel en Jeruzalem weggenomen worden. Die werden door afbewaard en worden dan uitgebracht, als de Belshazzar zijn grote ovenkast maakt. Jeruzalem weer verplunderd, verbrand, en zo mee alles dat gebleven weer een klampe prel. Dat is interessant, dat aan de jaren dat Jeruzalem een stad is geweest, durch de jaren, is die bij 27 mol vernicht worden, en immer worden opgebouwd. De humpel waar Jeruzalem nu staat, is het grootste deel op den prelhoepen gebouwd van vele Jeruzalemmen. Mensen willen nu, bijzonder wanneer ze veel geld hebben, jaren nadat Israël land reizen, en zo'n reizen aanrichten, zei je dan, komt met, en dat doorgaan waar Jezus ging. Maar dat meeste dat door nu is, zijn niet de werkelijke gassen waar Jezus boven ging. Daar is vielleicht hier en daar een kleine plaag, dat zo is als het dan weer, maar maar weinig. Dat is toevallig vernicht worden. Daar zijn zo'n steden waar, zoals een Jesaja, een raufchecken kan, bij 20 tot 40 show, en zijn waar Jezus vielleicht de lengte gas gegaan heeft. 22e vers. En even dat volk dat aan dat Judeland gebleven waren, den de Babylon Kjennichs doorgelaten had, mocht hij dem Ahikam zijn Gedaliah, gouverneur, even aan. 24e vers. En Gedaliah deed te aanschweren en zeide, vecht je niet denen te zijn tot de Chaldeeën, woont in het land en deent dem Babylon Kjennichs, en dat wordt junt goed gaan.
Nebukadnezar had dem Galilea als gouverneur aangesteld dat falsch te regeren, die gingen laten weer en dat land. En ze hadden zulk nou am hartje, en ook naar dem profeet Jeremia, die aan dat namelijk het zeed. Die zeed toe aan dat ze aansiedelen zullen, en de Babylonische aangestelde regering aannemen. Wanneer steht dat te doen ze dem gouverneur aanbrengen. 25 en 26 vers. Aber dat passiert in den 7e maand, dat Ismaël dem Nathanja zijn zoon, die aan de Kjennichs weer, kwam met 10 mannen en sloeg dem Galilea zodat hij stierf. En ook de Joden en de Chaldeeën die met hem waren bij Mitzpah. En al dat volk, kleine en grote, en de kapiteinen even, de armeeën, redsten uit en kwamen naar Egypte. Dan ze angsten zich voor de Chaldeeën. Dat weer een ziemlich grote groep mensen die naar Egypte uitredsten. En woonden daar. En wat interessant is dat Jeremia met die groep metging, niet uit zijn eigen wille, ze deden aan bedwingen met te gaan. Nu is dat Juda Kjennichs ook ganz te eng. Dat is Eva. De laatste Kjenich Jehoiachin is in Babylon in gevangenis, blind, en is door een oude man geworden. En we zien wat nu passeert. 27 30ste vers. Nu passeert dat, en dat 37ste jaar van dem Juda Kjenich Jehoiachin zijn gevangenschap in den 12e maand, den 27ste dag in de maand, dat Abel Merodach, de Babylon Kjenich, als hij aanvangt te regeren, dem Juda Kjenich Jehoiachin uit dat gevangenis uitbracht en aan een eersteed geef. En hij reed vriendelijk te aan. En stal zijn troon over de andere Kjennichs die met hem daar waren in Babylon. En neem zijn gevangeniskleden weg en geef hem andere kleden en hij oud voor hem zolang als hij leeft. En aan wordt zo en zoveel gegeven de tijd even van dem Kjennichs zijn hebben goed. Iedere dag en je was het, zolang als hij leeft. Zo boot als dus Abel Merodach Kjennich is, dat hij dem Jehoiachin uit dem gevangenis uitnemen. Nee, ik weet niet waarom. Er waren ook andere Kjennichs, vielleicht meer. Maar deze Jehoiachin wordt nu een eersteed gegeven. Mir is dat interessant, dat deze Kjennichstijd zal tot slus komen met een leeftoligheid te bewijzen door dem laatste nakomen en dem dooft zijn linie. Vielleicht is dat zoals het had zult zijn. Dat nächste Mal vang ik aan dat Rijmenboek aan. Wat dan, Gottes zegen, mijn vriend. Jesus weet versprach ik zie, dat geeft hij ons zichzelf, en gebet kent hij nu die, heeft die op van